Oh ja, ik moet niet in de camera kijken. Ja. We zijn heel erg benieuwd naar jouw verhaal en naar de achtergrond van Stefan. Ik heb vernomen in eerdere gesprekken dat het al ver terug gaat naar Zeeland. Kan je daar iets meer over vertellen? Nee, zeker. Zeeuwse roots zijn er inderdaad. Dus dat betreft... wat ik dit jaar was wel een zaak dat ik eventjes bij stil stond. Ik dacht van shit, ik ben straks net zo lang weg uit Zeeland dat ik er heb gewoond. Maar de roots zijn zeker in Zeeland. Dus opgegroeid in een ondernemersgezin. Dus eigenlijk vanaf jongs af aan altijd al wel meegekregen hoe het er in een bedrijf aan toe gaat. Maar zelf nog niet zo heel lang aan het ondernemen. Nu een kleine 3 jaar. Dus na de IVA, na de studie, dus inderdaad hier in Breda waar we nu zijn, baan gekregen. En toen ben ik eigenlijk hier naartoe verhuisd. En intussen ben ik getrouwd met een Bredaanse en woon ik hier sinds 2006 alweer. Dus mijn zoon is nu 2 en die is ook alleen maar auto's. Nou, dat was bij mij eigenlijk ook niet anders. En dat zat er al vanaf jongs af aan in. En zelf nooit echt in ieder geval richting de dealerschap gegaan of de echte verkoop. Eigenlijk vrij snel gelijk in het leasing terechtgekomen. En nu na wat omwentelingen uiteindelijk lekker voor mezelf. Ik ben gestart met leaseheader. Dat is eigenlijk het meest traditionele wat ik onderneem. Dus ik help NKB'ers in een zoektocht naar de leaseauto. Ik handel onder andere dus inderdaad in auto's, maar ik kan hier geen auto's kwijt. Dat betekent dat ik afgelopen 3 jaar ook eigenlijk fysiek geen auto heb gezien die ik heb verkocht. Dus dat is natuurlijk ook best vreemd in zoverre. En ik hou me dus inderdaad met een aantal zaken bezig. Een van de zaken waar ik me bezig hou is, en dat is echt een nieuw concept. En dat concept heet koopjeleaseaf.nl. Wat we daarmee doen is dat we inderdaad mensen helpen die bijvoorbeeld van baan wisselen en nog een leasecontract hebben, meeneemverplichting hebben. En eigenlijk is dat idee ontstaan vanuit mijn eigen frustratie. Dat ik dat bij klanten zag toen ik aan de andere kant werkte. En ik denk van ik wil die mensen inderdaad ook helpen. Maar daar waren wat verschillende initiatieven zijn er al voor in de markt. En ik had daar zelf een ander idee bij. En zodoende ben ik daarmee gestart. En recentelijk ben ik gestart, eigenlijk ook een beetje door de tijdsgeest, met een nieuw concept. Het nieuwe concept heet wagenparkverkoop.nl. Het is in het verlengde van Koopjeleaseaf. Ik ben ook door Koopjeleaseaf op dit concept gekomen. En ik denk dat zeker menig automotive ondernemer kan beamen dat de afgelopen 2 jaar gewoon crazy zijn geweest. Er is denk ik nog nooit zoveel veranderd. In ieder geval bij mij nog nooit zoveel veranderd in dat ik werkzaam ben de afgelopen 17 jaar ongeveer in de automotive. En dat brengt ontzettend veel uitdaging met zich mee. Wat aan de ene kant echt gaaf is, hè, want je creatief bent, dan kun je daar weer op inschakelen. Maar ook als je net bent gestart, voor mij is het dan inderdaad van je bent net iets aan het opstarten en alles verandert weer. Dus Koopjeleaseaf, die aanvragen zijn gewoon de afgelopen periode teruggelopen, want er zijn gewoon heel weinig auto's. Dus er wordt ook relatief weinig ingeleverd. Dus mensen die uit dienst gaan, die werkgever die denkt van mag hem wel inleveren en afkopen, maar misschien moet hem even laten staan voor de volgende die komt, anders moeten we misschien wel een jaar wachten qua levertijd. Dat zijn allemaal zaken waar je, dat is de markt, daar heb je zelf geen invloed op. Dus daar moet je iets mee, daar moet je op bewegen. Want als je daarop stil blijft staan, dan ben je weggespeeld. Ja, maar dat is wel best knap. Ondanks al die bewegingen blijf je kijken naar kansen. Zullen we even een bakje koffie even zo doen? Ja. Ja, het is tweeledig. Het is echt een beetje, je hebt eigenlijk die 2 poppetjes zo hier staan. En aan de ene kant heb je de kleine herder staat hier zo. Kom op Stefan, focus houden met de dingen waar je mee bezig bent. En niet elke keer weer concentreren. En aan de andere kant denk je inderdaad ook kansen, mooi, dingen helpen. Vaak luister ik nou toch al een beetje naar deze, maar dan wel goed onderbouwd om dat andere te kunnen beantwoorden. Nee, en
ja, wat eigenlijk het nieuwe concept is, en dat is denk ik inherent aan de tijd waar we in zitten, is dat ik uiteindelijk nu curatoren, dus advocaten bij faillissementen ga helpen om eigenlijk meer uit die boedel te halen voor de schuldeiser. We geven de juiste informatie en we bundelen dat als een single point of contact naar die curator. En wij wikkelen het uiteindelijk af naar de verschillende partijen door met verschillende partijen weer samen te werken en heel transparant en open zaken, eerlijk zaken te doen. En dat is wel een van mijn kernwaarden. Ik wil gewoon, ik zei het al eerder tegen je, ik wil geen gezeik. En door dat niet te hebben, betekent dat je heel rechtlijnig, of heel strak dat proces inricht. En dat proces, dat heb ik wel echt meegekregen vanuit de leasing. Leasingbedrijven zijn over het algemeen natuurlijk gewoon, ja, die zijn gewoon kei in procesgestuurde organisaties. En ja, dus daar heb ik ontzettend veel van geleerd. En ja, ik neem ook even een hapje hoor. Jij ging net een vraag stellen, toch? Ja. Hey, totaal andere vraag. Tijd die je overhoudt. Waar haal je het meeste plezier van dan? Wat doe je? Ja, wat doe ik? Ik heb natuurlijk een jong gezin, dus daar besteed ik natuurlijk ook gewoon heel graag heel veel tijd aan. Maar ik heb ook, we zitten hier in het centrum van Breda. Ik hou ook wel van een biertje zo op zijn tijd. Dat vind ik ook wel gezellig om dat met vrienden te doen. Dus ik zou zeggen, we hebben genoeg koffie op. Het is donderdag einde van de middag, dus ga je mee? Ja, is goed. Okay. Lekker. Top. Top.